Hier rieden de meeste auto's nou over de centrale as om het dorp heen dus. En net meer zo volle over de Gravenenlijnen dwars terug geriep. Door de oorlis van het nieuwe Dwarpsplein is de ruimtekamer voor een huisarts, bennenopvang en nieuwe appartementen. En dat is nog wel hier mogelijk omdat deze wei hierachter afgewaardeerd is. Er is geen druk verkeer meer. Het is nog echt een dorpsstraat burn. De griepers binnen tiegeblied dat het dorpskeer lang omlet clear is. Het plein vergroot de leefbaarheid van het dorp en het is ook veiliger worden omdat er dus minder verkeer is. Al is juist dat laatste ik weer spietig voor gewoon ondernemers. Nou was weer dan wat zo dat er mensen uit omlezen in het dorp en je wel hun boodschappen dingen in Gariep. En die rijden nou gauw terug naar Burgum of ergens anders heen. Want ja, dat gaat misschien niet vlug als jij naar Gariep. Dochs smieten naar het dorpskeren en kansen op voor het dorp. Nou, vooral fietsers en welke, hè? Die komen hier nog op rood langs. En je ziet ook vaak wel dat mensen hier de oude deel zetten en dan op een fiets de omgeving verkennen in richting Gennewoord. Dus daar is nou ik voel meer ruimte voor.